So check for the lip and so for the pick. The pick eating no met check van I was in ik. Ik heb een nek gevat dus op prik. Dan wil ik breakfast dus een ik. Dan wil ik check voor zijn rip, voor die check of ik frik. Dan wil je rip tot ik frik. Wacht, ik ga niet bestaan niet van ik ga jou laten. Ik is jou laten, ik kan niet van mij zien. Ik is jou van van ik is jou laten. Nee, wacht, maar je kan dit na het zeggen maar, wat zij kan maar nou gaan. Ik is die les van jou en ik is een man. Ik is een man, ik moet net aanvallen. Hij was die actie, gaat jongens praat. Ik draai zij van, ik ga moest laat. Ik is een naad en die aarde, ze kijkt mij mooi. Is in mijn eten, kijkt mij mooi. Thijs, kijk hier. Als ik bij een blik trap, dan moet wit wees. Ik heb baas in de blik, zij biedt me respect. Thijs, kijk mij als ik uitsteek, ga ik met de mystic. Ik ga je freak schiet, met die nice kans schiet. Zij wou niet die slaan, maar toen moet ze mij nooit. Toen moet ze mij nooit. Zij moet aan mij nooit. Van zijn wit, ik ga naar de kooi te meten. Zij gaat dan wit, gaat ons daar aan de kooi. Ja. Ik zo paas, ik plep, blaas. Elke dag maak ik geraad. Zij vindt dan ik roep nooit uit kaas. Zij roept net uit kaas, en ik is ook na. Aan mijn dank is een paas, rok aan een kaas. Blij op die blaas, dank is een paas van die blaas. Hij dan is een paas van die plaats, maar die plaats en laan is het op die kaagse dak. Hij vraagt wat gaat aan met jelle van jelle zwemmen bij die velden. Ik heb nou een heel dag. Ja. Ze kan nou een velden, ik is maar een heel dag. Ik zeg wacht, laat ik gewoon eens kutten met Paulo, gaat ik zo maar Paulo. Ja. Wacht Ik ga maar aan Paulo. Ja, misschien we gaan naar je rouwen. Zij, ja. Smeren en rollen, nee, laat via het zo. Ik ga via het zo Ik was ook dak geroepen hij aan. Zij was ook dak geroepen hij kan. Klom ik en ik weet hoe zij was je aan. Thijs, kijk hier. Ja. Ik meet de meisje naam Stacy, maar ze skat met de panga. Was me niet panga toen ik takalanga. Ik fly, Lani. Hoe komt wel in mijn lijn? De vis komt hij vaag. Kijk hier, Lani, wacht eens. Ik ga je voice laten, wat gaat ik betalen? Ik ga je zelf lijn. Kijk hier, ja. Kiki wacht, ze stang. Dus de policeman kan je net die wacht. Zit de fucking warm water kopje in je pik. Dan gaat dit zeggen, nee wacht, dit is een real mens. Ik wacht. Hij weet dan is een real mens. Hij weet dan is een real mens.